Ja, machine! Fatum! Fatum, fatum. Ik praat van hem. Saya Jacob. Ja, Majin. Machine. Ah. Praat. Ay, anak dosa sakit, praat van hem. Hé, mesin hier. Hé, mesin. Ai, kom nou. Ja. En hij van mijn vader is niks. Oh, mijn vader is nog. Daar is niks wat hij kon. Hij kon die eer en die lof aan die Heere toe. Ja, machine. Van ons kan niks zonder die Heere doen. Machine. Biar me dong bukti. Biar me dong